Ja, hier staan denk ik twee hele trotse grootouders. Heel trots. Ja. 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 We zijn echt trots op Lindsay. Alleen dat ze daar mag zijn. We zijn natuurlijk allemaal heel enthousiast over het moment dat ze direct met die vlag binnenkomt. En we kijken er heel erg naar uit. Heb jij nou nog heel veel contact met haar, nu zij daar in China zit? Ja, we bellen regelmatig. Dus dan heb ik nog wel contact met haar. En ze is altijd lief. Dus. En wat zegt ze dan? Dat ze me mist. En of ze vraagt dat ik ga kijken naar haar, hoe ze de vlag draagt. Dat is heel bijzonder voor ons. Hè? Ja, opa ja. Heeft het balletje eigenlijk een beetje opgegooid. Waarop Lindsay zei, opa doe niet zo gek. Ik ga voor de eerste keer, dat mag helemaal niet. Ja, dat mag wel, ja. Nou, dit heeft toch geholpen. Hè? Ja, natuurlijk wil je graag beide zijn. En wil je ze knuffelen en toejuichen daar op het moment dat ze daar staat. Ja, dat is wel jammer. Maar ja, ik gun het haar zo dat ze dit moment gaat beleven. Ik ben zo echt enthousiast voor haar. Hé, hey, Lins! Hoi! Hey. Alles goed? Ben je mijn keel daar? Top! Ah. Je ziet er mooi uit. Oh. Hey. Allemaal mensen voor jou. Leuk, hè? Nou, kusjes van aan iedereen. Zet hem op, hè? Ja. Wij hadden ook graag meegegaan. Maar voor haar mama vind ik het wel triest. Ja. Maar het doel is dat Lindsay heel erg gaat genieten van hetgeen wat ze nu meemaakt. Die is heel nuchter, dat is ons ijskonijn. En die vindt het gewoon helemaal fantastisch om dat te gaan doen. Kijkt er helemaal naar uit voor haar een feestje. Ja. Let op, hoor. Achter deze komen ze, denk ik. Ja. Heel mooi om mee te maken zo. Ja, een hele belevenis. Tot zijn moeder staat hier, denk ik, hè? Ja, zeker weten. Ja, ja, heel leuk. Het was maar heel kort. Ik heb lang met mijn telefoon omhoog gezeten, maar het was maar heel kort, ja. Is het dan ook mooi om te zien dat iedereen zo meeleeft hier? Ja, dat is fantastisch. Ja, het is echt heel leuk. Ja. Ja, ik heb allemaal heel veel lieve mensen om me heen. Dus ik ben ook heel dankbaar dat ze hier allemaal zijn. Dus echt bijzonder.